Wij binnen hier op papier in Grauw en wij zorgen voor u Klaas Westerdiek met zijn scootje de hele mannen. Het is zijn eerste uur dat hij mij doet als skipper. Wist je hem dat wel? Waar? Klaas Westerdiek. Ja, en had ik nou een tweelingbroer? Ja, hele mannen. Is het 12 jaar? Herstel. Herstel. Ja, herstel, het is het tweede jaar. Ja, oké. Nou, goed. Nee, dat kan helemaal net. Want in 2016 toen had hij of zijn broers zijn vrouwen ten huwelijk vregen op het scootjefeest in Snit. Ja, zo, dat weet ik dan weer, hè. Zo, ik ben meer van de achtergrond van de skippers, hè. Wat zien klippen doggen? Ja, wat wil je hem weten? Hey, daar is Jeroen. Kom op, Jeroen. Daar is nog wat achter Jeroen. Beetje jammer, hè? Is toch zijn vrouw goed? Ja, die. Leuke vrouw had hij. Maar het is een hartstikke leuke zin, ja, de Pietersmaas. Ik gun het de Pietersmaas was. Allebei er wel. En Gerard wel, ja, tuurlijk wel. Maar het is zo, Loud luidt op kop, die is alweer voort. Hé, daar komt Snits aan, die gaat even in het strieën met drachten, met Jeroen. Optieven met die ene. Dat is raar, hè? Maar het is een mirakel, het is natuurlijk altijd een geweldig gezicht. Dan kun je hem gewoon net onderuit, dit is het echte werk. En de L is van? Lemmer. Juist. Ja, de Zuidwesthoeker zien wij. De Zuidwesthoeker die had een hele grote fanclub, dat weet ik kijk. Die zit altijd te jongen. Nee, die moedige oud. Nou precies, ja. Nou, bij de Zuidwesthoeker kunnen ze dus feest vieren. Dat doen ze nog. En nou, we zien het, de zwaan, hoe heet het ook alweer? De zwaan is van Langwaard, toch? De zwaan is van Langwaard. Maar ik vind dat het hier wel even, het ziet er wel weer heel geweldig uit. En ik ga nou even mooi Jeroen met zijn crew in beeld. Pelikaan, is die al in beeld? Ja, die moet je niet op Pelikaan? Daarom is dat ding gevallen. Die pelikaan? Oh die. Dat is niet pelikaan. Dat is een flamingo hier. Oh ja, dat is een echt. Het is een mirakel. Maar Loud, die leidt dus op kop. Ja, wij hier graag oorsjoen, maar ja, goed. Je kan het alles voorspellen, hè? Dat denk ik al die vol, maar... Tot zover. Is het zo goed, manager? Yep. Mooi. Ja, levert het me veel geld op?